wil je graag uitleggen hoe bijzonder de Maartenschool is en waarom het misgaat onder jouw beleid. Het is een van de zinnen die een docent van de Maartenschool schreef in een open brief aan staatssecretaris Sander Dekker van Onderwijs. De staatssecretaris heeft aangegeven niet naar de school voor bijzonder onderwijs in Eubergen te komen. Maar de gevolgen van het landelijk beleid voor de school zijn groot. Ja, sowieso heeft lang geduurd voor we überhaupt reacties kregen. We hebben Sander Dekker persoonlijk uitgenodigd. Hij heeft een antwoord geschreven dat hij het teleurstellend vindt dat ouders zich zo zorgen maken. Dat het zeker niet de bedoeling is. En dat hij ook wel in overleg is met het bestuur en met het samenwerkingsverband. Maar zijn uiteindelijke boodschap is, los het even lekker samen op. Ik ga me daar niet mee bemoeien. Nou, na aandringen en vooral ook na publicatie van de brief is het besloten dat er toch een ambtenaar van het ministerie hier naartoe komt, een programmamanager, Dominique van der Elst. Ja, daar zijn we natuurlijk reuze blij mee dat een inhoudelijk verantwoordelijke komt kijken of dat haar plannetje ook echt zo uitwerkt. En we gaan haar op 16 februari hier ontvangen op school. De school is voor mij erg belangrijk. Onze dochter heeft hier gewoon een veilige plek en waar ze gewoon de goede zorg krijgt die ze nodig heeft. En ik kan haar gewoon met vertrouwen hier naartoe laten gaan en zonder me zorgen te hoeven maken of het goed met haar gaat. De plannen van de staatssecretaris, ik vind het erg jammer, de manier van waarop passend onderwijs nu wordt ingevoerd, dat deze mooie warme plek van school nu dadelijk misschien niet meer kan bestaan, omdat er gewoon geen geld genoeg is om de school dan voor te laten bestaan. Het zou mooi zijn dat we een poosje de tijd krijgen. Dat we bijvoorbeeld een overgangsregeling krijgen waarin wij gelegenheid krijgen om samen met dat basisonderwijs te gaan samenwerken. Waarin we onze mensen in kunnen schuiven in die basisscholen. Waarin we samen aan het werk kunnen gaan. Ze hebben vreselijk deskundige mensen, maar niet de expertise om juist met deze bijzondere groep te gaan werken. Ik denk dat we dat samen wel voor elkaar krijgen. En daar zijn uitstekende projecten uitgezet. Die willen we heel graag opstarten, samen met basisscholen hier in Nijmegen, in de omgeving. En wij willen graag laten zien dat we het echt samen kunnen. Maar daar hebben we tijd voor nodig. Dat doe je niet alleen maar zo in een weekje even regelen met elkaar. Daar hebben we een jaar of twee voor nodig.